De Noord-Limburgse jeugdzorginstelling Mutsaar Stichting verkeert net als Xonar in financiële problemen. Daardoor is de voorgenomen fusie tussen deze twee partijen van tafel. Dat meldde verantwoordelijk wethouder Hubert Makkes dinsdagmiddag. Hoe heeft dat nu u bereid? Nou, we hebben contact gehad met de voorzitter van de regio Venlo, de wethouder Chatrier. En die heeft aangegeven dat ze gesprek hebben gehad dat Mutsaar ook in trede 3 komt. Dat wil zeggen hetzelfde als bij Xonar, dat ze een herstelplan moeten schrijven. Dat ze financieel in de problemen zitten. Xonar heeft wat te doen qua herstel, maar Mutsaar hetzelfde. En 2 clubs die allebei de zaak op orde moeten brengen om die te gaan fuseren, dat is natuurlijk een groot risico. Ja. En daar heeft ook de voorzitter van de raad van bestuur van Mutsaar gezegd, ja, wij gaan fuseren is van de baan. Toch heeft volgens de wethouder de fusie die van tafel is geen gevolgen voor het herstelplan van Xonar. Nee, kijk, eigenlijk, het herstelplan gaat eigenlijk uit van zaken op orde brengen en daarna een toekomst en doorkijk. Het herstelplan praat niet over een fusie met Mutsaar, want ook in de gemeenteraad van Maastricht waren geleiden zich wij maken ons zorgen, want er waren al krantenberichten dat Mutsaar financieel 2 jaar verlies had geleden. En er was ook een opdracht aan mij om er scherp op te kijken, maar ja, we zijn nu met Xonar in gesprek, wat moet die voor de korte termijn en de lange termijn. Ja, alleen deze pas die, met de Mutsaars die is nu afgesneden, want daar is gewoon een streep doorgetrokken.